Ik vond het wel een prima dag voor alle evenementen in onze provincie. Want het weer net te warm, het weer net te koud. Nee, hier en daar hier ligt buiken, maar dat moet je dan maar op de Cape Town nemen. En voor alle evenementen nieuw zocht het er ook goed uit. Droeg waar, eerst nog flink wat zinnen en een temperatuur om 8 uur hinnen zomaar bij de 18 graden hinnen. Nou, een prima waartype zoek ze sissen. Op naar de verwachting. Vannacht. Ik heb van vannacht opklaringsteam, maar ik bewolking en het blijft droeg zat nou stiert. Temperaturen al bij 12 graden op het Versteloon, 13, 14 graden in de kustgebieden en op de eilanden en een zwakke ontmatige wind die houdt hem dus wel uit het westen en het zuidwesten waai. Ik denk het meest zuidwesten. Dan morgen een simmerdag, een warme dag, zinnen, maar staan er gewoon eens even een bui of een buiken en de temperaturen 20 of 21 graden. De wind komt morgen uit het westen en het zuidwesten waai, is matig en vrij krachtig, betiden krachtig in het kust- en maatgebied en op het noordelijke pad van Isselmar, dus een waarschuwing van de watersport. Ja, die wind is morgen wat vlagerig. Dan moet je ik een buiken, morgen de nacht, een buiken en dan op naar de simmerdip, want zo wil ik het wel nemen. Op manje, tiesje, maandje, temperaturen noemen bij de 18 of 19 graden hinnen. Op manje een aantal buien, op tiesje buien met kans op tonger, op waasje een bui en een buiken en verder komt de zin ik regelmatig te verschijnen. De wind meestal tijd uit het westen waai en die is matig en krachtig. Maar naar waasje gaan de temperaturen omheen. Ik denk dat ik me vrede met zo'n 24, 25 graden. Nou ja, we moeten manje maar weer even in het simmerwaasje.